Hoe is de start van de... Nou, wij staan hier op het Dakkenga College in Dokkum. En ja, Anne Goitske Breteler, vertel door eens even wat we hier doen. Ja, nou, je bent hier bij de actiedag van Educans Going Global. En we proberen hier zoveel mogelijk geld op te halen voor de mensen in Malawi, waar ik west ben. Dus dat doen je hier om te zien natuurlijk. Oké, en ja, in Malawi, hoe wie de mensen daar rond daar? Hoe reageerden die op je? Nou, in het begin wie het wel een beetje wennen natuurlijk, want ja, sommige van hun die hebben zelfs nog nooit een blanke jongen, dus dan is het best wel even wennen, maar ze weer een sablied en iedereen die kwam op ons oor in en ze vond het al zo bijzonder dat we daar weer. Ja, dus dat weer heel positief al, ja. Ja, nou, en nou ga je hem hier van met een sponsorloop. Wat kun je daar dus bij voorstellen? Nou, bij de sponsorloop wie het echt het plan van alle leerlingen die door een maai steeds maar om, nou ja, dan weet ik zelf al je wedstrijd van doen. Dus ik ga presentaties houden daarvoor en nou, iedereen die zocht sponsors om dan geld op te halen. En ik haal ze nou naar Jerk van leerling, ja ik ga €40 en die had €80, dus het gaat heel goed volgens mij. En maar hoeveel euro kun je nou in je baan helpen, voor hoe lang? Ja, dat is een beetje moeilijk in te schatten, omdat het steeds maar echt van de squallen steeds maar denk ik dat het, nou ja, maar zo'n €24 wel echt al in een baan een hele squalle carrière terugkist. Wat kun je daar nou mij als squallen voor betekenen voor Anne Goitske voor haar Educans-project? Nou ja, wij proberen zoveel mogelijk geld op te halen voor het project, voor Educans, voor de projecten, schoolprojecten in Malawi. En daar proberen we Anne Goitske wat bij te helpen om geld op te halen. We zien hier verschillende spulletjes staan. En ja, hoeveel denkt u eigenlijk vanmiddag op te halen? Of wat is uw streven? Ja, dat vind ik heel moeilijk om dat te zeggen. Kijk, wij hopen een paar €1000 op te halen, maar ik weet niet of dat vanmiddag gaat lukken. We hebben allerlei activiteiten. Dus, nou ja, we verkopen spullen, we veilen spullen, we verkopen eten. Er wordt muziek gemaakt, ze moeten entree betalen. Dus ja, ze halen vast wel een paar €1000 op, ook met de sponsorloop. Maar we gaan waarschijnlijk nog wel meer acties voeren in de komende jaar. Hoeveel doet het niet dat nota? Ja, wel goed. Ik ben dus heel snel, maar ik wil ook niet te snel gaan. Was je zelf net oerstijger bedoeld? Ja. En hoeveel rondes had je al voltooid en hoeveel zes nog voltooien? Nou, ik ben nu bijna met tweede taart, dus dit gaat al heel goed. En dan kun je het halen en dan krijg je een appeltje voor de dorst. Tijgers, hè? En ja hoor, dat zijn die! Een appel!